Artikel 1 van onze grondwet. Alle die zich in Nederland bevinden, worden in gelijke gevallen gelijk behandeld. Discriminatie wegens godsdienst, levensovertuiging, politieke gezindheid, ras, geslacht of op welke grond dan ook is niet toegestaan. Discriminatie op basis van politieke gezindheid is even strafbaar als iemand niet aannemen omdat hij zwart is. Kenmerkend aan deze vorm van discriminatie is dat mensen denken dat ze anoniem gegevens over jou kunnen opzoeken zonder dat jij het weet en je er dus ook nooit achter kan komen dat je gediscrimineerd wordt. Maar we weten het wel. Misdefinitie doet regelmatig onderzoek naar dit soort misstanden. Deze keer solliciteerde ik als docent ICT bij het ROC Kop van Noord-Holland in Schagen. Tegenwoordig word je door alle werkgevers gegoogeld als je gaat solliciteren. Er is toestemming voor nodig, maar de meeste werkgevers lappen dat aan een laars. Een goede werkgever zal zich niet laten beïnvloeden door bijvoorbeeld een smaadschrift dat over jou te vinden is op het internet. Bovendien hebben veel werkgevers nogal wat boter op hun hoofd, want ook over deze werkgevers is nogal wat te vinden. Zo heb ik onder die werkgevers heel veel homohaters, pedofielen en andere misdadigers aangetroffen. Het begon al met een rommelige ontvangst. En ik hoorde iemand achter mij zeggen, daar is die sollicitant. Ik trof 4 zure gezichten aan. Je mag het subjectief vinden, maar ik denk dat ik niemand hoef te vertellen dat je je niet welkom voelt als je meteen een bepaalde negatieve sfeer merkt. Normaal komt personeelszaken aan het woord. Ze vertellen eerst iets over de organisatie en stellen daarna een aantal vragen. Dit keer ging het anders. Een onderwijsmanager trok meteen het hoge woord naar zich toe en begon een kruisverhoor. Hij vroeg mij, wie ben je, wat kom je hier doen en wat heb je allemaal gedaan in het verleden? Nou, dan merk je al meteen dat hij je cv niet heeft gelezen en je er voor niks zit. Maar ik merkte ook dat er vooral niet geluisterd werd naar wat ik zei. Elke keer als er een vraag werd gesteld en ik een antwoord gaf, werd dezelfde vraag opnieuw gesteld. En ze gaven er geen blijk van dat ze ook echt gehoord hadden wat ik had gezegd. Vanaf het begin werd er openlijk getwijfeld aan mijn kennis en ervaring, of ik wel eens geprogrammeerd had. Ik ben ingenieur. Ik heb al meer dan 10 jaar ervaring met programmeren. Dat staat allemaal op mijn cv. Het lijkt me sterk dat ze dat niet gezien hebben. Het was blijkbaar alleen bedoeld om te pesten, om te treiteren. En dat bleek al uit de rest van het gesprek. Op alles wat ik zei werd negatief of denigrerend geantwoord. Of ze hebben het weggewuifd als irrelevant. Ze stelden ingewikkelde vragen en als er dan een antwoord kwam, zeiden ze ja, maar dat doen we niet op het mbo. Ja, waarom stel je die vraag dan? Er werd niks over de organisatie of de vacature verteld. Alles leek erop gericht om mij zoveel mogelijk naar beneden te kunnen halen. Blijkbaar op basis van de informatie, op basis van de vooroordelen die ze op internet over mij hadden gelezen. Ik merkte aan alles dat ze mij gewoon naar beneden wilden halen. Maar ik wist meer. Ik wist al lang dat ze me hadden opgezocht op Google en dat ze aan het discrimineren waren. Ik wist ook wie ik voor me had. De manager die me zo aan het kleineren was, heeft 12 jaar over zijn hbo-opleiding gedaan. In diezelfde 12 jaar heb ik 3 opleidingen afgerond, terwijl ik ook nog moest werken. Nou, jullie weten dat ik altijd heel bescheiden ben en veel respect heb voor mensen die op een lager niveau functioneren. Maar op het moment dat iemand die op de dommeschool heeft gezeten tegen een meester, doctorandus en ingenieur zegt dat hij niet genoeg kennis heeft, houdt het wel op. Iemand googelen en hem dan discrimineren op basis van zijn politieke gezindheid. Smerig. Maar ondertussen wel proberen een slaatje te slaan uit iemands kennis en ervaring. Nee, we gaan je niet aannemen, want je hebt de verkeerde politieke overtuiging, maar we willen wel wat informatie hebben over hoe jij bepaalde problemen zou oplossen. En toen begon het rare vragencircus weer. Wat gaat er in de toekomst gebeuren? Wat zijn je hobby's? En of ik ook games speel? Nou, blijkbaar waren zij een spelletje aan het spelen. Maar ik bood ze nog 1 kans om op elkaar te spelen. Ik vermeldde bij mijn hobby's de politiek. Ik vertelde dat er een website was op mijn naam en dat ik op YouTube video's maak. Ik gaf ze de kans om eindelijk een keertje te zeggen dat zij bepaalde informatie over mij hadden gelezen en dat ze mij om die reden al niet zouden willen aannemen. Maar ze bleven maar krampachtig om zich heen kijken in de hoop dat het gesprek geen verkeerde wending zou aannemen. Het verbaasde me dan ook niks dat ik de volgende dag al een afwijzing kreeg. Ze hadden zogenaamd de voorkeur gegeven aan een andere kandidaat. Nadat ze dat mailtje stuurden, kwam de vacature weer online. Wie zit je nou te besodemieteren? Gelukkig ben ik niet afhankelijk van dit soort werkgevers. Maar het knaagt wel dat er blijkbaar zoveel mensen zijn die geen moeite hebben met discriminatie. Ben ik dan geen mens? Heb ik dan geen mensenrechten? Waarom wordt mijn waardigheid miskend? Dit probleem gaat nog veel verder. Mensen schreeuwen wel moord en brand als iemand niet wordt aangenomen omdat hij zwart is. Maar discriminatie op basis van politieke gezindheid wordt niet erkend. Dat zorgt voor een gevaarlijke polarisatie in de samenleving. Als mensen elkaar gaan behandelen als minder gewaardeerde kruipende dieren, dan worden we elkaars vijand. En dat heeft in de geschiedenis al voor heel veel ellende gezorgd.